wacht even. Oh, even testen, oké. Wie is er belangrijk dat het warm? Ja, ik denk ze zullen al los. Maar wat is dit? Wat is dit? Dit is ons draaiend rad. Ja. En u's draaiend rad, waar ben je? Wij zijn het kabinteam Ter Henne. Wij hebben hier een loodsje in de Jouren, we hebben dan wat sleutelen. En voor de rest gebeurt het al hier in Ter Henne. Nou, dit is een beetje ons beunhok. Hier knappen we de melkbussen wat op. Verder spuiten we in onze clubkleuren. De lange jong. En dan, dat is net alleen nog maar het verven. Nee. De tweede helft. De tweede helft zit er ook bij. Ja. Hier is een nooit toch niet? Ja, zeker een nooit, ja. Ik heb het mooi al hier tegelijk meenemen. Dus, handig. Dit hebben we gewoon een keer op een snijde media hebben we dat ook gezet. Ik zei ja. Hier in het kerk en hebben we alles eruit slaan. Dan hebben we dit er even op maken. Dat is net moeilijk. Maar handig is het. Samen met mijn maat Rick zitten we eens een keer opnieuw, dan zitten we te jaren. Ik aan een potje bier en dan hielden we er zo van, we moeten maar eens een bidteam opzetten. Nou, dan hebben we het maar de rest van de maten hebben we er gewoon, nou. En staat waanden en nu staan we hier. Zei je hier verder. Echt al nog de laatste paar weken dat we heel druk zijn. Eerst denken we wel, het kan nog wel, we hebben nog alleen tijd en ja, dan, ja. En dan moet het nog even, hè. Dat is vrij weinig. Nou ja, we zijn begonnen met een paar melkbusjes. En toen hebben we hele grote kanonnen gehad. Maar dat is vanuit dit hier dat gebeurt in deze gemeente. Dat mag niet meer. Dat mag niet meer. Dus normaal we rond naar de melkbussen. Nou ja, we willen de toeschouwer willen we elke keer toch weer wat moois bieden. En dus elke keer proberen we wat nice te betekenen. Het wordt, zo staat wordt het al een heel festival wordt het voor ons. We hebben een heel grote tent hebben we erbij, met drinken, eten en muziek hebben we erin. Dus het is een hele happening. Ja. Nou, ik ga hem testen. Ja. Nou, wij zijn benieuwd. Je had een primeur. Ja. Is het toch altijd een beetje spannend wieren? Dit is zeker spannend. Dit is altijd het moment, hè. Dan hebben we de juiste verhouding. De juiste verhouding is gewoon een beetje een gok, neem ik aan. Of, Dat is, ja. Vooral de eerste keer is het weer even een gokje. Goed. Ja. Hoe wie de eerste test? Die voelt een beetje chin. Ja? Ja, nou, er zien wel een paar goede knallen tussen, maar ze maakt eigenlijk alle 8 even een keer houden. Dus we beziek je het nou even een keer. Ja? Het is wel hut. Het is zeker hut. Ja, maar dat is ook de bedoeling. Dit is kabitje. Ja. Wat is het voor jou het leuke? Wat is voor jou de kick? Oh, het opbouwen eigenlijk. Ja, en de dag zelf natuurlijk. Het opruimen is niks, jongen. Nee. Nee, hè? Ben je mee en nee, niks. Ja, jij er ook bij, hè?